Here my sinamati. Agar lagalas kenar my. Dan lupak. Asma pakiat. Dat shake me. Brother, posta. Dat shake me. Malaka siya na kafraw ni. Mama siya postmodern. Kijk, daar staan de tegenstellen. En mij gaat verliek. Jou komt naar bij je tjama. Kijk van mij. Je gaat tegen het verschijn. Daar staat alles kinderen van mij. Prijs die hier. Bold, big, better en rotten. Als God die fundament van die hoek tot die hoek leg, dan wil jy my nog vertrou. Wanneer met jou neighbor praat, as ek praat, dan kom ek maar klaar. As 5